En volgende nummer hebben wij volgens mij maar 1 keer ooit gespeeld en dat is 5, 6 jaar geleden. Wat waren de akkoorden ook alweer, Carla? Wat wil ik weer? 1 mineur? Wat liedje is dat eigenlijk? Ja. Vies, hè? Ja, zo. Van. Mother's breaking, heart is taken over. The violence causes silence, we must be mistaken. It's the same old thing since 1960. In your head, they still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are fighting. In your head, someday, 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 what's in your head? Ken je het liedje? Ja, het is zo moeilijk. Het is met zo'n. Ja, komt-ie, jullie.